Ja. Wat zeg je allemaal? Ik hoop dat het lukt. Ik hoop het ook. Wij hopen allemaal dat het lukt. In deze stad viel de poëzie in de vorm, in de persoon van Venalina Vasileva. Het toeval toe mij te ontmoeten, die haar bevrijdde van haar ongelukkig leven al hier en haar de mogelijkheid bood voorgoed naar haar land terug te keren. Goed. Stop dat ding even. Ik tril als een lied. Ja, dank je wel. Jij van toen, van nu en van de toekomst, bekroning bent, door deze vervulling de onderbuik beroeren kan. Wonderlijk meisjeskind, fotootje achter het raampje van de secretaire. Jouw eerlijk, belangeloos gedrag geluk brengen kan. Zo heel mooi. Als ik rijk ben, help ik jou, is wat jij zei. Maar ik kan nu al sterven, zorgende voor jou. Jij, eeuwig aanwezige, jij klopt in mijn borst, ademt met mij, omarmt mij, kust mijn nek. Subtiel geef je je vertrouwen aan mij. Ik vergeet dat niet meer. Eeuwige aanwezigheid, liefde, volheid is wat je mij bekent. Ik jou steun. Bedank mij niet voor wat ik geven kan. Jouw eerlijkheid heeft mij overtoefd. Nu ons afscheid. I am wet behind my eyes. Don't cry, zeg jij. You always see me again and again. Jij je opent, gehuld in vertrouwen. That you are sometimes crazy, sometimes sad. Schreeuwend schatje, mijn crazy schatje. Je lacht je weemoed uit met een gezicht dat spreekt. Jij steeds weer mijn ziel masseert. Wat jou toebehoort is wat mijn steun belangeloos maakt. Ultieme vervulling is wat ik weet. Ik ben gelaten nu. Het afscheid is beklonken. Al ben je er nog even. Kees Leeuwer.